Het is vrijdag, 10 december, de dag dat Obama de mogelijkheden van de NSA inperken wil. Het is ook de dag dat Madonna in Nederland is, omdat ze een Rotterdamse vreun heeft. En het is de dag dat Friesland Dan Brown op visite krijgt. En aanstaan zorg ik nog vooruit op het sportjaar 2014, maar is verste gasten. Goeien en welkom bij Bient. Juster, wie dan eindelijk de première van Vaderpaard, het grote theaterspektakel vanwege het 134-jarig bestaan van het Fries Hienstenstamboek. Maar we zetten u aan met Dan Brown, de best verkepende schreeuwer van de wereld. Brown kwam van de midden op station Ljouwert. Hij komt hier voor de show Vaderpaard, ook in het Ekhoos en ik de Hienstekeuring. Maar Dan Brown van de microfoon krijgen, dat is nog een hele tour. Zo vernamen verslagjouwster Vrouwtje Sietsma en cameraman Evert van den Berg. Trouwens, er gebeurt altijd van alles. Als zo'n bekende niet en hem lid. Ik heb maar gauw even gekocht, want misschien, heel misschien, wil hij wel signeren. Je weet het nooit. No? Dus, maar dan maak ik even een pen op ziekje, want misschien had het die wel net in de moesten. Dat kent natuurlijk. Nou, zie? Hartstikke mooi, dank u wel. Oké, we gaan even proberen een vraag te stellen. Even een sprintje, meidje. Wat herinner het? Dan Brown, how was your trip? Magical. It was great fun on this old train, and of course the countryside here is spectacular. Oh, 1 second. So what was your first impression of Friesland? Absolute beauty. We saw the horses coming in out in the pastures, and that was a lot of fun. Really looking forward to the stallion show. Can you please stand still for a while? We gotta keep walking. Sorry. I know that voice. Okay, sorry. About the Frisian horses, why is it so special for you? I'm sorry? So what's so special about these Frisian horses for you? Well, first of all, they're beautiful. They're highly intelligent and very, very friendly. A very old breed. I'm very grateful to the people of the Netherlands to save the breed. And are you looking forward to the show? I can't wait to see the show. We'll see you there tonight. Thank you. Okay, thank you. Bye-bye. Heb je de handtekening gekregen? Nee, hij woont net. Hij zei me Jon en hij zei, no, thank you. Nou, oké. Erachteraan. Ja, maar ja, hij rent uit. Als hij het net wil, dan wil hij net. Hè? Dank u wel. Ja, dan kan ik wel weer waarom. Wat ga je er verdienen? Niks. Ik sta hier boerendoor bij mij dat boek en ik hier vregen daar en toen hoorde het net. En toen kwam er hier in de auto en het schoft in de auto zitten en ik stond gewoon bij het boek. En toen zei hij van, wat $50, wat kan je gebeuren? Ja, en we blijven nog even bij de hinders, want er moet een grut stalen Fries hinder komen van zo'n 24 meter hoog. Had je via de Oosterdiek Friesland binnenrieden komen. Als een soort van grut welkom. En op 1 januari 2018 maakt prinses Beatrix dit grutte gevaarte dat onthullen. Dat is al eerst het plan van initiatiefneemster Barbara Borger. En zij is hier in de studio. Mevrouw Borger, welkom. Dankjewel. Ja, je bent eigenlijk al meer dan 800 uur heb je al tijd geïnvesteerd om dit voor elkaar te krijgen. Zo'n groot Fries paard. Enorm gevaarte aan het begin van Friesland eigenlijk. De grote vraag is natuurlijk, waarom? Ja. 800 uur verspreid over inmiddels al wel weer bijna 2 jaar. U bent zo lang speelt deze gedachte al? Ja, nou sterker nog, in 2010, toen is het idee geboren. Andrew en Hanneke hebben we uitgenodigd om een keer te komen kijken. Andrew Scott is de kunstenaar. En Hanneke van Wel is zijn vrouw, die wij goed kennen. En hebben, omdat Andrew zeg maar, veel paarden maakt van staal, verbonden aan een specifieke regio. Doet hij het is een groot kunstenaar, hè? Het is een behoorlijk bekende kunstenaar, nog niet in Nederland, maar dat hopen we dat hij dat wel gaat worden. Maar wel in Australië, in Spanje, in Engeland. En we hebben hem uitgenodigd om te komen kijken naar de merriekeuring in Blauwhuis. En hij was zo onder de indruk van het Friese paard. En daar verder over pratend dacht hij, ja, het is zo voor de hand liggend dat hij dit Friese paard moet gaan maken. Ja, maar jij komt uit Amsterdam. Ja. Jij fokt geen Friese paarden. Nee. Je kan ook niet paardrijden. Jawel. Oh, wil dat wel? Ja, sorry, excuus. Ja. Nou, niet heel noemenswaardig. Oké, maar toch, dan blijft het toch gek.
Hoe kom je dan op dat idee? Ik bedoel, word je opeens wakker en je denkt van... Hey. Dit ga ik doen. Nee, ja. Dit heeft de oorsprong van zo'n idee heeft altijd een soort... Ja, meerdere ingrediënten, zeg maar. En dat begint eigenlijk bij Friesland. Als klein kind kwam ik al heel veel in Friesland. Vakanties, varen, enzovoort, enzovoort. Vele zomers rondgebracht. Ja. En nu hebben we een hutje in Gaasmeer... waar ik ook zoveel mogelijk vrije tijd doorbreng. Ik ben heel erg verknocht aan de provincie Friesland. Ook stiekem wel eens de gedachte gehad, meerdere malen zelfs... tegen beter weten in om toch misschien naar Friesland te verhuizen. Ooit. Maar nooit gedaan? Nee, ja, dat werkt technisch weer niet handig. Okay. Maar goed. In ieder geval, dat ligt eigenlijk aan het idee, aan de oorsprong van het idee. Ik help een goede vriend van mij, Siem Knossen uit Gaasmeer, regelmatig met zijn veulens de afgelopen 5, 6 jaar. Dus je hebt wel een beetje een band, dus echt. Ja, leuk. Maar dan speciaal het Friese paard. Ja, dat ben ik dus gaan doen. En toen ik voor het eerst bij die keuring was, in 2000, laten we zeggen 6 of 7, ik weet niet meer precies. Toen zag ik die merries voorbij draven en ik raakte daar echt van onder de indruk. Op het sentimentele af. Ik dacht, oh, wat is dit mooi. En ik kreeg bijna tranen in mijn ogen. Weet je, dat je denkt, nou, dit ik vond het zo mooi. Dit zijn wandelende kunstwerken. Dat dacht ik letterlijk. Ik denk, dat is verder niks. Toen kwam ik dus in aanraking met het werk van Andrew. En toen dacht ik, en ook gezien de cultuurhistorische betekenis van het Friese paard, dat speelt natuurlijk ook mee. Ja. En de belangrijke historie in Friesland. En Andrew heeft dus nu ook een proefexemplaar gemaakt in Glasgow. We hebben om zeg maar het project, het gaat ook om iets wat zichtbaar moet zijn. Het is een beeld. Mm-hmm. Dus dachten we om te laten zien aan de mensen... om het project zeg maar, te verkopen, vind ik een beetje niet een goed woord. Om het te laten zien wat we graag willen, is het een goed idee om een schaalmodel te maken. Hebben we beelden van? Zullen we even kijken? Dat is goed, dat is goed. The purpose of this sculpture is to make a small-scale version of what we're proposing to build full size. And this is 4 meters, 4.5 meters. We're trying to go up to around about 20 meters. So it's 1/5 scale. So you can imagine that in reality, a human being standing beside this horse, you or I standing beside it, would be maybe around this height in real life. Andy Scott is net de eerste de beste. Zo leverde hij in oktober 2013 de Kelpies aan, 2 enorme hienstekoppen uit de Schotse mythologie. I'm trying to capture the elegance of the breed and the character of the animal. And it's a fine line between, I guess, being sort of artistic and making an artistic impression of the character, but being also anatomically perfect or as close to anatomy to make it recognizable as a Friesian. You can see the way I've been marking out dimensions of the proportions of the horse. And just the other week we had a gentleman who's renowned as a judge of the breeds. He came over to see the horse. He's from the Friesian Stamboek and he's a judge and he knows these horses incredibly well. And I was pleased to say he had a long look at it. He didn't say much. And then he said, some changes here. Change to the leg and bring the back legs closer. I had made the pose very exaggerated, and although he agreed with the idea, the point he made was a difference between the classical Friesian breed and the modern Friesian breed, and I had veered towards the classical. He said he would prefer it to be more of the modern type of horse. Staal, zulke stukjes. Zulke stukjes staal, ja, maar het is een prachtig dus paard. Hij is heel erg mooi geworden. Maar hij kost ook 2 miljoen, hè? Nou, deze niet hoor. Deze niet. Nee, maar dit is goed. Dit is natuurlijk het proefmodel. Dit is het proefmodel. Maar het uiteindelijke gevaarte, zeg maar, hè, wat het moet worden, want dat is dan 20, 25 meter. Ja, dat is wel. Het gaat niet om de grootte aan zich. Hè. Het moet passen in de omgeving. Afhankelijk van de definitieve locatie die we hopen te krijgen. Maar jullie zetten in op de Afsluitdijk? Ja. Bij Kornwetterzand? Precies. Laten we zeggen het gebied rond de kop van de Afsluitdijk. Als entree voor de provincie Friesland. Het welkom voor de mensen die de provincie binnenrijden. En dat kost dan ongeveer 2 miljoen euro? Ja, afhankelijk van de definitieve hoogte kunnen we dat veel preciezer budgetteren. Maar in samenwerking met de mannen van Staal uit Leeuwarden.
die ons helpen met alle technische voorbereidingen en het budgetteren van een dergelijk project, tot en met de fundatie aan toe. Hebben begroot nu een paard op 25 meter, omdat het kan 22 worden, het kan misschien 26 worden, maar dan hebben we in ieder geval een safe budget. Oké. Maar goed, nu druk bezig met de onderhandelingen, hè? Met allemaal instanties, met de provincie Friesland, met Rijkswaterstaat, waterschap. Ja. Dat hoort er allemaal bij, hè, in een keer. Ja, er komt heel veel. Het is een groot krachtenveld wat zich rond de Afsluitdijk beweegt. Ja. En we hopen uiteindelijk dat iedereen zo enthousiast wordt dat we met elkaar zeg maar, dit plan verder gaan ontwikkelen. En uiteindelijk natuurlijk gewoon zeggen, nou, hier komt hij, alsjeblieft, hier is de vergunning. En u bent optimistisch gestemd, hè? Ja. Want hoeveel, ik zeg steeds 2 miljoen, want hoeveel geld is er dan nu al binnen? Want daar zal het natuurlijk uiteindelijk wel op afdraaien. Om heel eerlijk te zeggen, we zijn 1 januari dit jaar begonnen met de funding. We zijn enorm druk bezig bij de hengstekeuring om iedereen vriend te laten worden van het paard van Friesland. En we hopen het ook breed uitgezet te krijgen. Dus niet alleen maar sponsors of niet alleen maar crowdfunding. We proberen van alle mogelijke geldbronnen een deel beschikbaar gesteld te krijgen voor dit project. Okay. En Dan Brown, is hij al vriend van het paard van Friesland? Ik ga hem vanavond vragen. Ik zou het zeker doen. Ja. Oké. Hartstikke bedankt voor je verhaal. Gedaan. Vaderpaard is clear. 10.000 kaartjes binnen verkocht. En juster mag dan de première zelfs nog een jelle uur uitsteld worden, omdat het verkeer in Ljouwert heel nog vers ziet. Vanwege Vaderpaard. Maar dat hinderde alieneert elk ieder zin aan. Ja, ik sta te popelen. Heb je er zoveel zin in? Daar heb ik gewoon vertrouwen dat het goed gaat. Ja. En we nemen de Union op als we alles weer heel thuis hebben. Hè? Dat doen we altijd even. Ja. It all starts with one. Everything comes from somewhere. Ach, wat mooi, wat mooi. Prachtig. Ja. En een enthousiast publiek. Ik zit er bij mensen die zijn hoe is het in de wereld mogelijk? En dan maar die klagen. Hoe is het mogelijk, zei de man. En dan val ik in een linie. Rustig zitten hier. En nog beter als juist de generale, dus dat is super. Heel mooi om te zien. En de meesten helemaal enthousiast, dus ja, super. Lietse jongen, roep me waarom. Wie ziet nou van het vertwarke stroon is, dan zong ik van jou
Geweldig. Ik heb genoten. Fantastisch. Prachtig. Prachtig mooi. Jou niks. Ik ken nou wel een keer. Jawel. Ja, ik ken nou wel een keer. Een applaus, hè? Ja, prachtig. Ah, top. Ja, super Varelko, hè? Wat vind je nou het leukste? Van die hele Alles. Alles. Alles wie het leukste. Alles. Geweldig. Gullen. Zo mooi. Jongen. Ja, echt, ik kies er nog een traindiner. En toen dacht ik, wat is dit toch mooi. Die hinders en het frisk. Ja, het is toch van ons. Meestal vind ik het. De meeste klappen alle keer en alle bekenden, rondom dat. Nou, dat je wel wat, ja. We hebben een grote familie met elkaar in die Friese hinders. Mag ik eerlijk zeggen. Enorm applaus voor onszelf. Wil je nog meer zien van vaderpaard, dan kind dat. Nijwieke sneun, dus morgen oer een weekend dan stuurt Omroep Friesland een documentaire uit over dit spektakel. De Olympische Winterspelen, de Tour, de Oversterentocht en het Scootjesiel. Het zijn willekeurig wat wedstrijden waarin Friesen in 2014 samen een grote rol spelen kunnen. Alle ingrediënten zijn in elk geval aanwezig om van 2014 een prachtig sportier te maken. Daar praten we verder met onze verse sportgasten Berbe van den Berg, Gerard Bos en Age Veldboom. Welkom. Ja, naar welke sportevenement zorg je nou het meest uit in 2014? Cambuur Heerenveen, hè? Cambuur Heerenveen. Ja, eerst even de derby, dan Olympische Spelen. Precies, zo staat het ook op een kalender, hè? Zo staat het op een kalender. Maar kan Cambuur voor een verrassing zwaar, denk je zo? Cambuur speelt thuis, dus dan kan ze wel van een verrassing zwaar. Er zit natuurlijk wel een verschil in effectiviteit, hè? Ja, daarom had ze er ook nog wat bij, hè? Maar de eerste stap had ze zet en... nou ja, als ze er nog wat bij krijgen, dan komt het misschien wel... ja, maar de eerste stap bedoelt je Elvis Manu? Elvis. Mooie naam, maar dan kun je het toch eigenlijk net meer misgaan, hè? Nee, maar Jody Lukoki is ook een heel mooi voetbalnaam, maar die brengt het ook nog net helemaal. Dus. Maar het begin is er en als ze aan het zien komen, derby's, wedstrijden op zich, hè? Dat is het cliché. Zullen we even zien naar het verschil in effectiviteit? Ja. Van Boksel, ja, hebben, doorlopen en dan missen. Hoe bestaat het? Dit is die kans waar je op wacht. Finn Bogason, ja, wat een schoonheid. Waar is toch Finn Bogason, denk je de hele tijd? Wel nu, dat is hier. Het verschil, ja, dat is dus het verschil, zo is het al. Dat is het verschil. Maar Finn Bogason gaat nog voort, denk je? Nou ja, als de prijs goed is, dan zou dat zomaar kennen. Maar het zou me net verbazen dat ze misschien ook nog houden. Omdat ze het nou toch goed doen, dus dat ze het trots zetten willen. Dan kan ik me voorstellen dat ze hem houden. En dit seizoen kan je heel wat bereiken in de Eredivisie, ik bovendien. Ja. Dus ik denk wel dat het bij Cambuur wel beter worden is. In de winterstop hoor, met de effectiviteit. Alleen nog scorend vermogen op zich is het probleem. Ja. Hemmen is net het probleem, had ik je laatst niet al eens een keer zijn. Maar echt scorend effectief vermogen. met de kansen omgaan, dat is nog echt een werkje. Opvallend, maar het is beter. Genoeg goed het voetbal. Want, ik zou zeggen de Olympische Spelen, de Winterspelen. Zorg je hem daar echt naar uit? Ja. Weet je, Olympische Spelen is zo'n mooi evenement. Ik heb ooit een keer de jeugd-Olympische Spelen mogen meemaken. Toen was ik 13, 14. Heel lang nu. Dan kregen we zo'n mini Volkswagentje. In plaats van de echte krijg je dan zo'n mini Olympische sportersrijder Volkswagen. Oh ja? Om het verschil toch maar even om het wel het verschil te maken natuurlijk. Maar dat is zo bijzonder. Al die sporten bij elkaar. En dat je je ogen uitkijkt en dan zie je daar je voorbeeld en daar je voorbeeld. En alles komt bij elkaar. En dat moet, hè? Ja. 4 jaar train je ervoor. Hoger kan niet. Dus dan moet het. Ja, Age, waar... Nou, ik zou eigenlijk naar een evenement wat je net plannen kennen. Als je WK of... ik dacht, er was wat steeds over de Olympische Winterspelen, maar dat komt me heel wat door. Dat kerst al gaan plannen, maar een Oversteden toch, de kerst dat plannen. Oh ja, maar dat zou ik nou zien. Ja, natuurlijk, want ik bedoel, er komt een koud front aan, heb ik begrepen. Ja, als er wat ijs komt, dat is al geweldig. En dan begint het met eigenlijk te kriebelen. Ja. Ja, hè? Ja. Maar dat scheelt toch net, die dat staat op een heel hoog niveau natuurlijk. Ja. Maar ik kies heel vaak voor de breedte sport.
Want die topsport dat is super. En de breedte sport die vaart er wel bij. En oorsom ik zei, als ik in breedte sport wie er geen topsport. Absoluut dus weer. Maar dat het koudfront er wat onkomt. Dat daar is de pluim achter die. Ja, zeker. Okay. Dat zit hier. Hè? Dan ben je gelijk enthousiast. Oké, maar het is maar amper onder nul. En nou goed, we moeten maar afwachten. Daarom zei ik, dat is een evenement dat kerst net plannen. Nee, maar de reden is benieuwd vet. Jazeker. Maar de Olympische Winterspelen, dat wordt toch de grote Sven Kramer show, denk ik, hè? 3 keer goud. Nou ja, daar ga ik wel voor. Ik denk dat zou wel de ultieme revanche zijn natuurlijk. Nou, Vancouver. Ja, ik denk als je ergens iets terug wil pakken en ik denk dat die echt extreem gebrand is om daar wel 3 keer goud te pakken. En Wust, nou ja, en de 500 meter ben ik ook enorm benieuwd naar. Als je de Mulders zag, laatst bij het OKT. Ja. Nou ja, dan wordt dat ook wel een mooie show, hoor. Of komt er nog een verrassing? Ja, de verrassing is Jorrit Bergsma. Jorrit Bergsma? Ja, zeker. Het kanon niet oordebol. Ja, want ik bedoel, er gebeuren altijd raar dingen bij te spelen. Ik bedoel, iedereen weet nog van het 10 kilometer van Vancouver. En Bergsma, die heb ik laatst naar in jongens, en Kramer bij het OKT. Toen weet ik een fantastische rit. En het verschil wordt steeds lichter. Ik zie dat wel voor me, dat is het correctie. Dat denkt iedereen weer dat Sven Kramer gouden medaille wint op de 10 in Sochi. En dan is het ineens Bergsma. Ik bedoel, heel het Anema, vlak hem net uit. En ik zie dat helemaal gebeuren raar ding. Bergsma pakt goud op het 10 kilo. Of wel gewoon gekke rust misschien nog. Loting, denk ik wel, hoor. Ja. Als Kramer na Bergsma komt, dan pakt hij hem sowieso. Als Kramer voor Bergsma moet, dan moet hij een eigen tijd zetten. Dan wordt het spannend. En Kramer zegt zelf ook van, ik ben goed op een schema te kunnen gaan, op een koers te gaan. Ja. Om een doel te hebben, weten wat je moet rijden. Dus dat wordt ook nog wel spannend hoe dat gelood wordt. Oké. Dan nog eventjes even een stapje verderop. Het scootjesiel, zelfs. Want dat is natuurlijk nou ook weer niet nice, hè? Maar lang war. En de skipper die er oorzet is, of eigenlijk die is uit zelf voortgaan, hè? Ja, opstap, Jaap Zwaga. Ja. Want ja, dat is toch een beetje de rel nou, hè? Waar heeft het nou voor het season? De skipper of is het toch echt de commissie? Ja, nou, ik vind dat een skipper die moet baas op het schip wezen. En een bestuur en een commissie die is faciliterend, die zorgt het voor. Maar een skipper die moet de lijnen uitzetten. Maar is het toch niet een beetje de spagaat waar het scootjesiel nou echt in zit? Van aan de ene kant willen ze professioneler, maar ze willen ook gewoon authentiek bouwen. Ja, inderdaad, dat is de spagaat. Maar goed. Dat is lekker authentiek. Ja, natuurlijk moet die skipper, die moet het doen. En die moet zijn team samenstellen. En ik vind een bestuur en een commissie die is faciliterend. Die zorgen ervoor dat alles klaar is en dat het geld er komt. En dat is een sponsorclub. Maar het is net de bedoeling dat zo'n sponsorclub, dat die dan zei van ja, wij betalen je, dus wie betaalt bepaalt. Ja, dat is toch zo vaak zo? Nou, wie betaalt bepaalt. Ja, dat is toch een trend van de laatste jaren? Ja, maar goed, maar het scootjesiel moet het maar even net. Ik ben het helemaal mee eens, hoor. Echt niet? Ja, echt. Skipper, coach bepaalt, hoor. Ja, want het mooie is nu ook het schip van Eer en Woude. Die komt vanaf zondag gaan ze trainen, op advies van de skipper ook, in de turnhal. Die gaan zichzelf al trainen. Er is geen commissie bij geweest. Echt waar? Die beslist. Dit is goed voor mijn team, dit heb ik nodig. En wat doen ze dan? Ja. Die gaan mentaal en fysiek trainen. Mentaal en fysiek? Ja. Kijk eens aan. Ja. Dat is een nederig in augustus. Nou, als de skipper denkt daar beter in te worden, zal die alle kanten... Gerard Pietersma. Maar dat doen ze dan bij Dij. Nee, dit is echt net nieuw, zeg maar. Vanaf deze zondag begint dat. Maar dat doen ze bij Dij. Ja, en met het hele EcoCoach-team, wat we eerder in de uitzending wel eens gezien hebben. Dat is focus, hè? Ja, nou focus, maar ook omgaan met stress, omgaan met spanning, beslissingen, samenwerken. Ja, op een scootje moet je heel erg goed kunnen samenwerken. Maar dus al die facetten. Ben zij de eerste die dat doorhad? Ja. Met het hele team, hè? Ja, precies. Vol professionalisering in het scootjesielen dus. Nou ja, toch? Maar wel op een hele andere manier. Ja. Wel een orenwieze. Het is volledig nieuw. Ja. En we zeiden ook van, het is prima als jullie met 2 komen, maar dan gaan wij het niet doen. Ik zei, of je komt met je team, of niet. En dat is dus hetgene wat je wil. Skipper bepaalt, klaar. Ja. Met het team. Maar is dat ik net het probleem, scootjesielen, progressief, conservatief. 2 richting, stammen strijd nemen hoe het nemen was? Nee. Natuurlijk is het geweldig ontwikkelen als het vergelijkt met 10 jaar, met 20 jaar. En elke keer gaat het een stapje verder. Maar het bloed, toch een stukje folklore, een stuk traditie. Ja. En daar kunnen we net van houden, dat moet bloeien. Ja. Hey jongens, en wat is er nog echt aan de sporten waarvan we zeiden van in 2014, hij had het echt Shanlit in 2014, waar we dus eigenlijk de sporter van 2014. In de verrassing. In de verrassing? Zoek in, hè? In de verrassing. In de verrassing. Van iemand die het niet verwacht, die dan op dat moment boven zichzelf uitstijgt. Ja, Jorrit Bergsma? Zou kunnen. Ja? Pieter Wening. Pieter Wening. Ja.
Die naam had ik nog net jet. Pieter Wening, ja, daar verwacht je zo'n soort van? Ja, ik denk, ik bedoel, ik kom uit dezelfde buurt als Pieter. Een Woordpiek. En ik bedoel, Pieter Wening die is hartstikke ambitieus en hartstikke gedreven. En die is aanmaken door deze in 2013. Dopingprikkel en wol of net. Nou ja, volgens mij is wel vrij duidelijk dat hij daar... ja, maar dat is dat hij daar net bij beluisterd weer. Ik bedoel, ik steek niet af van het in het vuur. Maar hij is in ieder geval nooit betrapt ergens op. En Wening kennende, ik bedoel, die had echt zoiets van, nou zeker iedereen is wat sneller die bliksem. Oké, dus 2014 in Dooshuis, Jorrit Bergsma, Dooshuis, Pieter Wening. Ja. Je namen nog, Agen? Ik ben bang van Douwe Visser. Douwe Visser? Ja, toch weer Douwe Visser, hè? Ja, daar ben ik haast bang voor, want ja, dan wordt het eentonig. Dus daarom is het mooi dat er toch weer een groep even maar iets nice begint. In elk geval een prachtig sport hier, daar ben we door in. Ja, dat vind ik sowieso. En los van de sportevenementen hoop ik persoonlijk dat we nog meer gaan focussen op bewegen. Focus op bewegen? Ja, dus al die roltrappen, gooi er maar een dikke storing door. Iedereen mag gaan lopen. Ja, want het wordt echt de doodzonde van dit jaar. Zodra wij alleen maar achter die iPad gaan zitten en de verpleeghuizen al die oudere mensen gewoon laten zitten, ja, komen de dementieklachten gaan weer nog verder omhoog. We worden zelf nog dommer doordat onze frontale kwap in ons hoofd gewoon nog minder beperkt wordt. Meer bewegen. Meer bewegen. Meer bewegen. Nou, in actie bij Jean. Ons 4. En dan gelijk weer in actie. Nou, dadelijk in het Frieske Nijs in Joert. Ik zou zeggen, een heel goed weekend en in actie komen. Dag, ontzettend. Hoi.